Ja, het is het mooiste wat er is. Ja, het is echt het mooiste wat er is. Met ons gaat het wel goed. Echt goed. Lekker aan het genieten van de Ja, kleine. echt ja, superleuk. Ja, Heel leuk. echt aan het genieten. Ja. Ja. Hij, ja, hij, het gaat heel goed. Hij eet goed. Hij slaapt goed. Hij Is is vrolijk. ook, ja, hij is heel vrolijk. En het Ja. gaat eigenlijk goed, hè? Helpt niet. Nee, ja, helpt niet. Hij is echt, het is super relaxed. Echt Ja. heel relaxed. Maar hij is gewoon een hele tevreden baby. Dat merk je aan alles. De nachten gaan eigenlijk super goed. We gaan er gewoon om de 3 uur uit voor zijn voeding. Ja. En ja, die eet, of hoe noem je dat, drinkt hij lekker op. En dus zijn groei gaat goed. Ja, Dus, als hij huilt, dan is er gewoon wat aan de hand. Dan heeft hij of honger of moet hij verschoond worden. of hij heeft iets in zijn broek gedaan. Ja, Ja, hij dus heeft hij al. geeft dingen super goed aan. En we zijn daar eigenlijk alleen maar blij mee. Ja, hij heeft ook Ja. al zijn eerste spuitlui gehad. Daar ben ik de dupe van geweest. Femke, het is heel raar, maar het is niet normaal. Ze is zo'n goede moeder. Ze doet alles goed. Het lijkt gewoon alsof ze dit al eerder gedaan heeft. Nou, het is niet zo. Ja, nee, echt. Het luiers verschonen gaat super snel. Alles gaat gewoon goed. Ze weet gewoon precies wat ze moet doen. Dus hoe het tussen ons gaat, heel goed. Heel goed. Er is gewoon iets nieuws, er bloeit iets nieuws of zo. Ja. Omdat je dan toch wel, je ziet elkaar op een hele andere manier. Je gaat ook op een andere manier weer van elkaar houden. Ja. Je leert elkaar ook op een andere manier kennen. En dat is ook wel Ja. gek, Ja, is natuurlijk. heel gek. Maar wel mooi. En ik denk dat, ja, ik weet gewoon dat dit onze relatie super sterk maakt. Ja, zeker. En ja, het gaat eigenlijk nog beter. Ja. Dus het is alleen maar mooi. Ja, het is het mooiste wat er is. Ja, het is echt het mooiste wat er is. Ik heb al wat leuke projecten lopen. Ik weet niet of het per se op dit moment al met muziek te maken heeft. Het zijn ook wel wat andere dingen. Maar muziek zal ik gewoon langzamerhand wel weer oppakken. Ja, wanneer ik daar gewoon zin in heb. En voor nu geniet ik gewoon volop van de kleine. En neem ik daarin gewoon eventjes mijn rust.